luistert naar De Mens Achter de Lach, een openhartig gesprek met Johnny Voners. Ik vrees dat er veel niet zal lukken, want ik ben geen interviewman, ik ben geen babbelaar. Is dat echt zo, ja? Nee. Ik zou eigenlijk het liefst antwoorden ja. Nee. Maar we gaan het toch anders doen. Ja, deze podcast, ja. Johnny Voners. Iedereen had de stem wel herkend, denk ik. Ik ga beginnen over uw leeftijd. Het is heel respectloos misschien. Nee, absoluut niet. 73, maar binnen in 2020 75. Ja? En dan ga ik zo nog een keer uitpakken met een jubileumtournee, wat tournee ook mogen betekenen. Johnny 75. Ja? Maar ik schrok ervan. Van die 73. Mag ik dan zeggen dat u kunt liegen over uw leeftijd? Ik lieg niet, want ja, ik ben van 45. Ik heb de laatste Duitsers zien lopen gaan. Echt waar, ja? Ja. Nee, ja. Maar het is toch zo, hè, dat uw leeftijd niet echt op uw gezicht geschreven staat. Ik vind dat echt. Oh, het is te hopen, ja. Liever zo dan dat je zegt, amai, je ziet er ouder uit dan je bent. Wel allerminst. Ja. Nu, de vraag die ik iedereen stel in deze reeks, hè, en zeker ook aan u, is het allemaal begonnen. En dan heb ik het over comedy, over het komische. Maar bon, bij u is dat dubbel, hè? Dat is comedy en ook ernstige rollen. Hè? Ik denk, ja, de twee. Maar ik denk dat het bij mij begonnen is in het moederhuis. Ik denk dat ik geboren ben en zoals de meeste schreeuwen of huilen, heb ik iedereen doen lachen die er rond stond, denk ik. Allee, dat is altijd mijn verhaal zo'n beetje. Ja, het is begonnen met amateurtoneel in Tienen, waar ik ook al gauw de komische rol... Eigenlijk is het begonnen met clowns. Ik was verzot op clowns eigenlijk. En mijn groot voorbeeld, die ik nooit aan het werk heb gezien, tenzij op het internet, zoals iedereen tegenwoordig dingen zoekt, is Grock, de koning van de clowns. Een Zwitser, Karl Adrian Wettach. En de mensen denken vaak, Popov is de koning van de clowns, hè? Of Popov, ik weet niet hoe je het in het Russisch moet zeggen. Maar Popov is pas gestorven in 2016. En Grock, de Zwitserse clown Grock, is geboren in 1880 en stierf in 1959. Dus dat is... Maar ik heb opnames gezien op het internet van hem toen hij optrad in Palladium in Londen. En ja, het is zo de clown met weinig schmink, maar wel met de grote floppy schoenen en de veel te grote broek en de veel te grote jas. Hij was acrobaat, componist, muzikant. Hij speelde 24 instrumenten, of hij bespeelde 24 instrumenten, waaronder drie virtuo's, een piano, viool en de concertina. Dat is zo'n zeshoekige trekzak. Hè. En... Ik heb hem nog even bezig gezien. Hij zat op de rugleuning van een stoel met zijn voeten op de zitting. Hij stond recht, hij zakte door de zitting. En ik zweer je, ik heb het 9 keer herbekeken. Op 1 tel zat hij terug boven op de rugleuning. Ik weet niet hoe dat... En terug opnieuw bekeken en terug opnieuw. Ik denk, maar hoe doet hij dat? Poem, die zakt door die stoel en hop, die zat terug bovenaan. Ongelooflijk, hè? Ja, hoe ben ik op Grock gekomen? Ik heb 2 jaar in het internaat gezeten in Tienen en er was toevallig een stripverhaal over Grock, hoe die als kind begonnen was en hoe hij clown geworden is en zo. En ja, dat heeft mij toch getekend. Ik wou eigenlijk wel clown worden. En dan ging ik nadien met mijn ouders in Tienen naar Circus Semé. Dat was een circus van Gent. Van Gent. En daar was een ongelooflijke clown, Pietro. En Pietro die had zo'n uitstraling. Die had zo'n
een onwaarschijnlijke smakelijke lach die bracht een hele wereld mee in de piste van de overgelukkige clown die niet wist hoeveel klappen dat hem nog ging krijgen. Zo. Dat was ongelooflijk. En ik heb die man rond 1990 zo ongeveer, heb ik die proberen terugvinden. Want het is eigenlijk is het door die clown Pietro dat ik besloten heb, ik word artiest. Wat het ook mogen zijn. Het mag circus zijn, het mag musical zijn, het mag theater zijn, het mag zijn wat het wil. Ik word artiest. Door die zijn uitstraling eigenlijk. Ik heb die man proberen te vinden. En via in Gent of in het Gentse ben ik toch beland bij zijn zoon. Die, geloof ik, als ik mij niet vergis, ook met hem samen optrad. En die liet mij weten, ja, ze brengen soms papa terug thuis in zijn pyjama. Hij weet het niet meer. Dus dat was een klop voor mij. Ik denk, ik moet die man een keer gaan zeggen, meneer, hè, want ik was toen ook al bekend, ik moet hem een keer gaan zeggen, meneer, het is door u dat ik artiest ben geworden. Door u. Door uw lach. Door uw stralende, geweldige lach als jij de piste inkwam. Heb je het hem kunnen zeggen? En nee, want ja, ik ben er niet naartoe gegaan. Als ze zeggen, de politie brengt hem thuis in zijn pyjama. Hij was dan verdwaald. Hij was dement of Alzheimer, dat weet ik zelf niet. Maar allee, dat heeft mij toch iets gedaan. Ik denk, het is 1990... Ik weet niet van wanneer het hem geboren is. Die moet ik zien. Die moet je dat gaan zeggen. Het is door u dat ik artiest ben geworden. En dat is niet gelukt. Hè? Ja, en dan is natuurlijk theater gekomen. Dan. En ik trad wel op. Ik deed een imitatie van Jeff Cassiers van The Woodpeckers. Hè? En Jeff die had zo... een elastieke gezicht, zeg ik altijd. Een caoutchouc aangezicht. Hè. En die kon smoelen trekken, iets ongelooflijk. En ik dacht, dat moet ik ook kunnen. Dus dat was mijn volgende stap, de Jeff Cassiers. En dan had ik ook zo'n bandmontage gemaakt. Ik had een grote bandopnemer TK-60. En je zag die staan naast mij, die stond op het podium en ik had zo'n pedaal om op te duwen. En dan begon dat te spelen. En ik had zo'n act waar ik gebruikte van Rudolf Schock. Heut ist der schönste Tag in meinem Leben. Dat was zo helemaal vervormd. En dan dat ding van Jerry Lewis met die tikke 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 die type machine. Tikke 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 ring tikke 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 tikke. Dat zat er ook in. En het eindigde dan met een hele lange aangehouden noot, een zangnoot. Van Mario Lanza, want ik wou dus ook tenor worden. Ja. Ja, veel. Ja, als het maar artiest was. Ik wou dus ook... eigenlijk heeft ook lang in mijn... niet in mijn vingers, maar in mijn lijf gezeten. Ik wou klassiek pianist worden. Ik kan nog altijd geen muziek, hè. Laat ons wel wezen dat je dat weet. Ik kan nog altijd geen muziek. Lezen bedoel ik. Ik begrijp wel veel en ik ben heel aandachtig en ik vraag aan de muzikanten waarom hier dit, waarom dat. Maar, en klassiek dirigent, oh, ik had zo graag met dat stokje, of hoe heet dat, de baguette? Nee, heeft dat een speciale naam, wellicht de dirigeerstokje? Wellicht wel, maar ik weet het ook niet. Ja, nee, enfin. Dan kwam dus mijn optredens met de act... Jeff Cassiers, de Woodpeckers, hè, de enkele act. En ik imiteerde ook Mario Lanza. Dus ik trad op met die bandopnemer. Je zag die naast mij draaien op het podium. Ik duwde op een pedaal. En dan hoorde je de stem van Mario Lanza. Je hoorde een orkest van 20, 40 man, trompetten en violen, hè, ergens in Amerika opgenomen. En ik trad op... In de Witte Molen in Aarschot, waar destijds Rocco Granata furore vierde met... Ta-di-da-da-di-da, hè. En ik had mijn act van Mario Lanza gedaan. En ik loop door tussen de tafels om mij om te kleden. En er is een man die mij tegenhoudt en mijn hand vastpakt.
En je kan toch wel aan iemand voelen of het gemeend is of dat hij ermee zwanst. Deze man meende het dus echt. Hè. Die pakt mijn hand vast en die zegt... Jongen, met zo'n stem moet jij naar het buitenland, hè? Ik heb hem geantwoord, ja, meneer, dat hebben ze mij nog gezegd. Ja, je ziet die bandoplever toch draaien. Zal die gedacht hebben misschien dat ik toch echt zong met de opname van een of ander orkest, weet ik veel. Maar je zat dus in de beginnen, om het zo te zeggen, meer in de wereld van de variété, de show. Ja, maar ik was 15 jaar, 18 jaar. Ik keek op naar Tony Corsari, dat was een van tienen. En dat was de man op televisie. Dat was voor ons toch wel iemand in die tijd. Want televisie was toen wellicht nog meer dan nu zaligmakend. Hè? Dat waren de helden, de halfgoden. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Ik ben dan ook naar het conservatorium gegaan. En mijn leraar was Nan Buil, de schipper. Hè? Ik ben daar via de Witte Molen in Aarschot bij de impresario destijds van Rocco Granata, Jules Nijs en zijn rechterhand René Ingelberts, ben ik zo wat in de amusementswereld toen gestapt. Maar ik was 18 jaar zo ongeveer. En dan kwam natuurlijk Schipper naast Mathilde en via René Ingelberts, die toen ook op tournee was met de Schippersfamilie. Ja. Die gingen door het land her en der optreden. En die zei dan, ja, je moet naar het conservatorium gaan. Ik zal u voorstellen aan Nan Buil. Hè. En dan ben ik met mijn vader naar Nan Buil geweest. Over de KVS was Café Waltra. En daarboven op de eerste verdieping heb ik zo wat acts gedaan met een act van Jeff Cassiers, onder andere. En ik deed ook een imitatienummer van Georges Ulmer. George of Ulmer, ik weet het niet. Georges Ulmer was een Deen die in Frankrijk leefde. En hij is ook de schrijver van het lied Pararam Pigalle. Tararam tam, tararam tam. Ja, dat was Georges Ulmer. Maar die kon ook ongelooflijk imiteren. Die had zo'n act van iemand die in een restaurant gedaan heeft met eten, de rekening vraagt en geen geld bij heeft. En dan speelde die zo de Duitser, de Italiaan, de Hollander. Verschillende nationaliteiten, hoe die reageerden. Zo, hè. Ik weet nog hoe. De Engelsman die was dan zo heel verschrikkelijk traag met zijn hand in zijn binnenzak. En dan zei hij... I must have lost my purse. En dan, voor de Italiaan was dan... Mamma mia, misericordia, misericordia, misericordia. Zo van al die verschillende manieren van reageren. Zo. En dat heb ik dan gedaan voor Nan Buil. En Nan Buil zei, ja, het is nog groen, maar laat hem maar komen naar het conservatorium. Ja, dan ben ik eigenlijk acteur geworden, 3 jaar in de Koninklijke Vlaamse Schouwburg in Antwerpen. En dan, ja, vandaar is het zo wat begonnen. Hè. Ik trad ook op met 2 cabaretgroepen destijds, eind de jaren 60. Cabaretgroep Mamzel van Limburg, van Roger Rutte. En cabaretgroep Malingenkolder van Lieven Pamen, dat was in het Brusselse. Leo de Wal stond daar nog in. Dick Poons, een Hollandse zanger. Marleen Edeling. Mick Klingspoor. Die ken ik van Radio 1. De sportverslaggeving. De sportprogramma's. Ja. Mick destijds. De vrouw toch? Of waren die gewoon samen? Dat weet ik niet meer. Van de betreurde Hugo Rasput. Hè. Kijk. Ja. Mick, ja. Dus ja... kunnen zeggen, maar wat wouden nu eigenlijk echt? Als ik eerlijk moet zijn, ik denk dat ik succes wou. En ik denk, ze hebben dat aan Buil ook eens gevraagd. Ja, waarom zijn ze eigenlijk acteur geworden? Waarom doe je dit? Om succes te hebben. En ik denk dat dat niet gelogen is. En ik denk dat dat voor heel veel
heel veel artiesten zo is, dat de drijfveer om eraan te beginnen geen wetenschappelijke studie is over het vak, maar gewoon, ik wil succes hebben. Ik wil succesvol zijn. Ja. Denk ik toch. Wat een hele alweer al normale drijfveer is, toch? Ja. En dan kwam Aznavour, hè, wat ik ook nog altijd doe. Je ziet daar een tekening van Marek, of zeg je Marek? Marek, denk ik. Marek. Ik weet niet welke naam. Maar je zegt Aznavour, Ils sont venus, ils sont tous là. Aznavour van 1924 tot 2018. Ja. Ja, het is vers, de dood van Aznavour. Wat blieft? Het is heel vers, hè? Het is nog maar kort geleden. Dat is jouw absolute held, toch? Of niet? Ja, maar geen idool. Ja. Nee, een idool, dat ken ik niet. Maar ik heb heel veel respect en bewondering voor die man. Ik heb vooral bewondering voor datgene wat ik niet kan en hij wel. Kun je zeggen, ja, wereldberoemd worden? Ja, uiteraard. Maar wat hij kan of kon, is vooral, denk ik, om 6 uur opstaan en schrijven. Hij heeft 1400 liedjes geschreven. Bij onze kennis, maar hij heeft heel veel geschreven voor anderen toen hij begon. En toen men zei, ga, je kunt niet zingen, man. Moet dat niet doen. Dus hij schreef liedjes voor Edith Piaf, waar hij ook, ik weet niet hoe lang, secretaris van was. Maar hij schreef liedjes voor andere Franse zangers. En dan, op een schone dag is dat toch gelukt. Vooral het doorzettingsvermogen van die man. Ook qua leeftijd. Hij is dan 94 geworden. Maar de leeftijd nog veel deed. Hè? Maar een beetje voor zijn dood heeft hij nog opgetreden in Japan. Hij heeft een tournee moeten afzeggen. Leopoldsburg, zeg ik. Ha, lachen, mannen. Sint-Petersburg en Moskou, onder andere. Maar hij is dan gevallen thuis in het zuiden van Frankrijk. En hij kon 2 maanden niet optreden of zo. Maar goed, waar ik het wou over hebben, is dat die man volgens mij, want ik kende hem niet persoonlijk natuurlijk en ik woonde niet naast hem, dus ik kan het niet echt weten, maar ik denk dat hij in alle dagen opstond om 6 uur en begon te schrijven. En vooral tekst. En die heeft prachtige liedjes geschreven, prachtige teksten, hoewel hij geen echte poëet was in de zin van, hij gebruikte geen metaforen. Hij schreef een concrete taal, maar in zo'n schoon Frans, in zo'n prachtig, allee, als je nu alleen maar neemt, comme ils disent, j'habite seul avec maman, dans un très vieil appartement, rue Sarrazate, enzovoort, enzovoort. Daar staan prachtige dingen in. Allee, ik moet nu niet gaan uitleggen wat Aznavour wel en niet gedaan heeft. De mensen die zijn liedjes kennen en die Frans verstaan, die zullen het wel weten. Ik moet hier geen lans gaan breken om die man op een piedestal te zetten, want daar staat hem sowieso al. Hij staat er sowieso. Hè. En wat hij heeft... Kijk, ik heb ooit iemand op de TVA zeker, of ja, in Frankrijk horen zeggen, een criticus... De teksten van Léo Ferré zijn waarschijnlijk ietsje meerderwaardig. Zijn waarschijnlijk iets hoogstaander. Maar wat deze man had, is dat hij bovenop prachtige teksten toch... Laat Ferré dan een trapje hoger staan tot daaraan toe. Prachtige teksten, maar hij had in zijn muziek... Een Amerikaanse swing. Ook in de trage nummers, dat had een swing. En dat heeft hem wereldberoemd gemaakt. Hè? Van Japan, Sint-Petersburg tot New York. Hij was bevriend met Liza Minnelli. En als je zijn fotoboek doorbladert... Wie heeft niet mee Aznavour van beroemdheden, bedoel ik, hè, op de foto gestaan? Maar enfin, ik ben... Sterk afgeweken nu van mijzelf. Maar ik wil sowieso Aznavour wel vermelden. Want ik ga even inpikken in die zin. Je zegt,
die stond wel om 6 uur, begon te schrijven. Is dat ook niet eigen aan succes hebben, succes bereiken? Dat ook, en dat ook, wordt vaak vergeten, hard werken is? Dat is zeker hard werken. En die man, ook Beko onder andere, die traden 320 keren op per jaar, hè, in hun glorieperiode. Dus je kunt je voorstellen wat het toen betekende om van Parijs naar Aix-en-Provence te rijden en 's nachts terug naar huis te rijden en 's anderdags weer naar ergens anders in Frankrijk. En zo 320 keren op een jaar. Hè. Allee, dat komt er nog bij. En dan toch nog... Allee, ik woonde er niet naast, dus ik weet het niet, maar... En dan toch nog, volgens mij, dagelijks schrijven. Hoe kun je anders zo'n indrukwekkend oeuvre bijeen krijgen? Ja. Hè? Ik hoor jou zeggen, Johnny, ik ging met mijn vader naar Nantbuil. Ja. Dat wil zeggen, denk ik dan, dat uw vader dat altijd gesteund heeft. Het artistieke, wat denk ik, voor iemand van uw generatie, niet evident is. Nee, mijn ouders waren er absoluut niet tegen. Mijn moeder die wou eigenlijk in haar hart wou die zelf circusartiesten worden, zo trapezen en van die dingen. Ze heeft dat nooit gedaan, want ze had een scoliose van hier tot in Tokio. Dat kon niet. Maar enfin, dat was haar. Dat had ze graag gehad. En, maar ze waren niet tegen mijn drang om op te treden en om op de scène te staan. Hè. Mijn moeder noemde mij, hoewel ik nooit gedanst heb. Mijn moeder noemde mij... Jij bent mijn Fred Astaire. Jij bent mijn Fred Astaire. En ik kon Fred Astaire niet uitstaan. Ik vond dat zo'n flauwe... Ja, die kon heel goed dansen, hè. Dat weet ik allemaal wel. Maar als ik die in een film bezig zag, dan sprak die twee zinnen en dan kwam die aan zijn strikje, aan zijn vlinderdasje, zal ik het vlinderdasje. Die kon geen twee zinnen zeggen zonder daaraan te komen. Ik vond dat zo'n flauwe. Maar enfin, voor mijn moeder was ik haar Fred Astaire. Allee. Dat was al iets. En dan de KV's inderdaad, zeg je, 3 jaar. Ja. En dan ben je in niet meer gestopt, om het zo te zeggen. Dan is het een na het andere gekomen wellicht. Ja. Ja. Misschien eerder theater dan... Het komische. Ja, ja, ik heb nog theater gedaan, maar ja, in 1990 kwamen dan de kampioenen. En ja, je stapt daarin. Je weet eigenlijk niet wat dat gaat worden, want ze zeggen, we zijn met iets bezig en we zien wel een rol voor u. Maar je weet niet precies wat dat gaat worden en je begint eraan. Ja, dan komt het seizoen, dan komt het tweede seizoen, een derde seizoen. En dan vroeg de VRT, willen we er nog 3 seizoenen bij doen? En ja, dat zijn eigenlijk 21 seizoenen geworden. En nu met de 4e film die eraan komt. Wanneer is die 4e film? Kerstmis 2019 nog, hè? Ja, ja. Dus na ja... Dit jaar volgende kerstmis, ja. Ja. En natuurlijk, de kampioenen is een vloek en een zegen tegelijk, natuurlijk. Hè. Je bent ineens in de huiskamer. Ja, wij zijn... Die zijn toch echt wereldberoemd in Vlaanderen? Oh, wel, ja. Iedereen kent jou toch? Ja, natuurlijk. Ja. Natuurlijk, maar de andere kant van de medaille is, ik zal mijn graf ingaan als Xavier... En minder als Johnny Voners. Wel voor de mensen die van theater houden en naar theater gaan en die mijn optredens met mijn repertoire van Aznavour zien en volgen of gevolgd hebben. Maar grotendeels blijf je toch dat manneke die geen ballen kan pakken in de goal. Hè? Ja. Allee, ik zeg het nog beleefd, want eigenlijk gaat het over dat manneke dat dagschotels drinkt. Ja. Ja. Stoort jou dat, en dat is wellicht zo, dat het eerste wordt, ja. Als je ooit sterft, en laten we hopen dat dat nog lang duurt, dat ze zeggen, dat was Xavier Waterslagers. Ja, natuurlijk. Dat is, en dat is ze niet bijvoorbeeld gaan zeggen, ja, maar de man heeft ook meegespeeld in... In van in alles. In klassieke theaterstukken, in Kuldersipken heb ik gezien. Ja, wat is je daar in Kuldersipken? Ik was het maanmannetje. Ja. Dat was geïnspireerd op Frimoet.
Of Freemout, moet ik zeggen? Ja. Freemout. Ja. Zo met dat haar, zo dat grijze haar. Ja, de manneken, hè. Ja. En ik, maar ik ben een enorme fan, ik beken, van de collega's. En ik herinner die passage daar. Ja. Als de... Een beetje de snobbish senators. Ja, de visapapa. Ja, de visapapa. Verhucht. De Gucht. Thierry de Gucht. Ja. De Vucht. Sorry, de Vucht. De Vucht, dat was het. Daar ben je ook gepasseerd in. En uiteindelijk iconische serie, een dramatische serie. Tragicomisch, ik zou het zo zeggen. Ja, maar vergis je niet. Ik heb er maar 1 jaar in meegedaan, 1 seizoen. De collega's waren 3 seizoenen, ik heb alleen in het derde meegedaan. Ja. Maar wat voor mij dichter ligt en wat mij toch... dat ben ik wel echt fier over, is mijn deelname aan Amigos. Die reeks over die ex-gevangenen, die ex-gedetineerden, dat is een mooier woord, hè, die dan samen een restaurant beginnen. Zo. Dat was... Allee. Het was een reeks op VTM, hè? Niet zo heel lang geleden eigenlijk. 2017 toch al. Voilà. Het gaat soms heel snel. Ja. Waar Johnny Voners bewijst of bewees niet alleen de jolige, dagschotel bestellende, slechtkiepende militair te zijn. Nee, daar heb ik veel felicitaties en tussen aanhalingstekens respect voor gekregen, voor die vertolking. Heb je nog plannen in die serieuzere richting, om het nu zo te zeggen? Of mensen? Ik ga eerst in oktober, november doe ik La Cage aux Folles met Koen Kreuken. We spelen 2 treuten. En dat is fijn. Ik ben heel blij dat we dat gaan doen. Het is de eerste keer dat ik met Koen werk en hij met mij uiteraard. En de eerste keer dat we allebei, geloof ik, met Stanny Kretz gaan als regisseur gaan werken. Maar er is nog iets in het verschiet met regisseur Kadir Balci, of Balci. Ik zeg Balci, maar dat is Italiaans. Hè. Het is eigenlijk van Turkse afkomst, is hij. Die ook een van de regisseurs was van Amigos. En die gaat een reeks maken. Ja, de titel ontsnapt mij nu, maar ik zou... Dat ligt in het vet, hè. Ik zeg niet dat het zo is, het ligt in het vet. We hebben al gesprekken gehad. Daar zou ik een maffiabaas zijn. Ik zie dat een beetje in u. Ja, maar mag je dat zeggen? er moet aan gewerkt worden. Hè. Misschien wordt dat wel een kale maffiabaas. Ik weet het nog niet. We hebben al koppen bekeken. Welke kop zou ik moeten hebben? Ja, dat verwacht ik. Ik weet zelfs niet eens of het een grote rol is of een middelmatige. Dat weet ik niet. Ze zijn eraan bezig. Hè. Ja. Maar ja. Maar daar zit ik op te wachten. Mooi. Wat erop wijst ook, en vooral, dat jij niet stopt. Het blijft doorgaan. Nee. En groot gelijk. Ja, maar nee, als ik stop, denk ik dat ik dood ben. Dat is bij manier van spreken waarschijnlijk, want als er iets gebeurt waardoor je moet stoppen, hè, ik ben morgen misschien een been kwijt, en dan zeg je, op 1 been zal het moeilijk gaan of zo. Er is van alles dat kan gebeuren in een mensenleven, waardoor je zegt, ik kan het niet meer kunnen onthouden. Dat kan ook. Dat weet je niet. Hè? Ze verwittigen je niet als je 5 jaar bent. Pas op. Op je 75 gaat het moeilijk worden. Dat zeggen ze niet op voorhand. Hè? Maar zolang het kan, ga je door. En terecht, vind ik. Ja. Ik zeg altijd tegen mijn anemie, als ik moet stoppen, dan ben ik dood. Er is ik weet echt niet meer wie het was. Er is een wereldberoemde operazangeres, een diva. Ik weet echt niet meer over wie het gaat. En die vierde haar 80ste. En groot feest met al de bekenden uit de operawereld en zo. En ze vroegen haar, en wat ga je nu morgen doen? Iedere dag een beetje doodgaan. Dat kan ik snappen. Dat is het ook. Sterven op het podium, is dat iets? Ja, ik weet het niet. Dat is een droom. Als je pas begint zo en je bent 30, 40 jaar, dan denk je, zou dat niet schoon zijn?
dat ik zo mijn laatste zin op toneel kan zeggen en boing, neervallen. En het is gedaan. Hè. Zoals Tommy Cooper, onder andere, bijvoorbeeld. Maar ik weet het niet. Nee. Ik denk dat ik liever dood ga in de armen van Annemieke. Van mijn Annemieke. Ik wil nog even terug naar vroeger, hoor. Maar na de collega's. Maar het gaat over de beginperiode van VTM. Maak je Benidorm. Ja. Wat een geweldig succes was. Ja, toch. Ik heb dat niet gemaakt. Maar je hebt het wel gespeeld. Dat was een toneelstuk. Dat was een toneelstuk van Eddie Asselbergs. En ik moet zeggen, op theater werkte dat ongelooflijk. Dat was. Ja, dat is een van de grootste successen ooit voor mij in het komische genre. Ik ben niet zo gek van dialect. Ja, het was in het Antwerps. Ik ben daar niet scheutig op. Dat is mijn aard. Ik heb dat liever niet. Maar op televisie vond ik dat eigenlijk minder aankomen, minder overkomen dan op theater. Ik heb daar nu ook geen uitleg voor. Dat was mijn gevoel. Dat wel succes, hè? Die kijkcijfers waren enorm. Ook al omdat VTM toen sowieso scoorde op bijna elk vlak, hè? Met bijna elk programma. Ja. Ik ga terug naar de kampioenen. Ja. Noodgedwongen. Hè? Ja, anders wordt het stil, want het verbaast mij dat ik al zo gebabbeld heb. Ja. Je hebt waarschijnlijk een of andere gave. Het zit waarschijnlijk in je ogen. Wie weet. Je verwacht heel veel en ik denk, ik mag hem niet teleurstellen. Kom aan, babbelen, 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 babbelen. We zijn goed bezig, Johnny. Ja, ja. Nee, de kampioenen. Ongelooflijk succes, hè. In die zin zoveel reeksen. Een vierde film komt eraan. Ja. Wat mij vooral opvalt, en dat is iets wat ik in deze reeks ook al tegen Urbanus heb gezegd, dat is generatieoverstijgend. Ja. Mijn kinderen van rond de 10 kijken daarnaar. En mensen van die nu 70, 80 zijn, ouder, kijken ook. Ja. Dus het is een fenomeen eigenlijk. Hè? Ja, en dat valt moeilijk uit te leggen. Er zijn al verschillende. Men heeft al van alles proberen zeggen erover. Ik vind de wisselwerking tussen de personages, dus hoe ze bedacht zijn oorspronkelijk door de eerste scenaristen. De wisselwerking en de keuze van dat is zo ene, dat is zo ene, dat is zo ene. Dus de karakters, de personages, hoe die tegenover elkaar staan, dat is volgens mij, en ik heb dat altijd beweerd, dat is volgens mij het succes. Mensen zeggen, ja, dus de herkenbaarheid, zo van een voetbalploeg en een café en zo. Maar het is hoe de personages bedacht zijn en hoe ze tegenover elkaar staan, dat is volgens mij het succes. Definitie van goede comedy, denk ik. De juiste personages op de juiste manier geschilderd en gezet. Nooit een ander personage willen spelen bij de kampioenen, achteraf gezien? Zeg maar een Boma of een Sparkroeke. Of... Ja, maar dat is omdat diegene die... Allez, als je zegt nu Boma, je vindt dat nu een fantastische figuur. Ik zou dat dan ook heel graag spelen. Maar dan zou ik niet geweten hebben hoe Marijn het zou gedaan hebben. Hè? Dus ik kan nu wel zeggen, oh ja, Boma zou ik graag gedaan hebben. Omdat ik natuurlijk het resultaat zie van wat hij ervan gemaakt heeft. Hè? Jullie hangen enorm aan heen, hè? Die kampioenen? Wij zijn een familie zonder de deur bij elkaar plat te lopen. Ik kan niet zeggen dat wij... Toen wij in volle glorie nog allemaal bezig waren, dat wij maandelijks of 14-daags of wekelijks of 2-maandelijks bij elkaar over de vloer gingen. Zo van, we gaan eens samen eten en uitnodigen. Dat was niet. Maar wij zijn een familie. We hebben alles met elkaar meegemaakt. Hè? Verlovingen, huwelijken, echtscheidingen, eerste kind. Allee, voor de echtscheiding natuurlijk, eerst het kind. Begrafenissen van ouders. We hebben een leven met elkaar doorgemaakt. En dat leven blijft, want nu toch alweer veel dier, hè? Het gaat nog altijd gelijk als het ooit ging.
Wij komen samen en dat gaat vanzelf. Ja, dat is mooi. Ja. En nog altijd films die scoren. Het was, denk ik, de best bekeken film dat jaar. Hè? De vorige kampioenenfilm. Ja, ja. Cijfers zeggen niet alles natuurlijk, maar toch. Nee. Maar toch, het is echt wel veel. Dat blijft renderen en populair zijn. Ja, ik vind het geweldig hoe jij lachend naar mij kan babbelen zo. De mensen zouden u moeten zien, hè. Ja, het is een afwijking. Ja. Even over pure humor algemeen nog, hè. Je sprak over clowns, maar waren dat jouw grote voorbeelden of zijn er andere komieken waarvan Johnny Voner zegt dat is dus? Och ja, er is zoveel. Ik ben bang om namen te noemen, want dan heb je direct mensen die zeggen, joh, je bent mij vergeten, hè? Ik kan al beginnen met Danny Kaye destijds in de films. Dat was toch een uitzonderlijk man. Hè. Zelf Jerry Lewis was... Ja, ik ging ook naar de films van Jerry Lewis met Dean Martin. Hè. Achteraf, als ik dan zelf in het vak stapte, denk ik... Nee, dat is een te fel smoelentrekker. Wat Danny Kaye niet was. Hè. Jerry Lewis was een smoelentrekker, eigenlijk. En daar had ik het dan minder voor toen ik zelf in het vak stapte. Tommy Cooper. De man die stierf. Ja, de man die stierf midden in zijn uitzending. In het harnas, hè, bijna, ja, podium. Ja, ja. Maar ook andere dingen. Hè. Het is geen echte komiek natuurlijk, maar het groot voorbeeld blijft Toon Hermans. Dat blijft, hè. En die hele trits van Hollanders, ja, die hebben toch indruk gemaakt. Kunnen zeggen, ja, maar dat zijn geen komieken. Nee, dat zijn geen komieken, maar Coat and Bee, dat is intellect en het komieke, dat is een mix van de twee, hè, wat die mannen deden, onder andere. En Toon Hermans? En dingen, wat blieft? Nee, zeg maar hoor. Hoe heten ze? Mel Smith... En Riff Rice Jones. Ja. Not an O'Clock News. Ja, was Smith en Jones, ja. Die twee mannen die tegenover elkaar zaten, zo. Hè. Kunnen zeggen, ja, zijn dat komieken? Ja. Ik bedoel, van het moment dat je grappig bent. Hè, want ja, er is groot verschil tussen... Wat is komisch? Ik denk dat Guy Mortier ooit gezegd heeft... Humor is wanneer ik lach. En daar heeft hij gelijk in. Daar komt het op neer, hè. Ja. Daar komt het op neer. En zo iconen als... Benny Hill bijvoorbeeld, hè? Ja. Dat moest ik niet hebben. Nee. Te plat. Dat vond ik, dat vond ik kak in pakjes. Ja. Dat moest ik niet hebben. Ja. Benny Hill, nee. Te plat, te bloot, letterlijk. Ja, te... maar ja. Dat had geen smaak. Allee, dat was geen goede smaak, vond ik. Ja. En iconen als Louis de Funès, bijvoorbeeld? Ja. Jawel. Maar... Dan zet ik Bourville erboven. Bourville is voor mij rijker, menselijker. En ik vind een komiek, wat hem ook doet, in zijn bloot en in een bad springen of wat dan ook, het moet echt zijn. En de Funès was een poppenkast, die werd opgedraaid in zijn rug. Maar Bourville, die zet ik daarboven. Die is echter. En Darry Cole in de tijd ook, hè. Dat zo, die zat daartussenin, zo. John Cleese? Ja. John Cleese, dus de mannen van Monty Python. En ik kan het niet uitleggen. Ik had het daar minder voor. Ik had daar respect voor. En ik zag wel hoe knap die gasten waren.
En om de een of de andere reden klikte dat niet 100% met mij. Ik kan dat niet uitleggen. En ook later niet? Fawlty Towers of zo? Ja, Fawlty Towers. Er zijn er zoveel die dat geweldig vinden. En ik had daar... Ja, ik kan het niet uitleggen. Ik weet niet waarom. Maar ik ging daar niet plat voor. Ja. Ik kan dat niet uitleggen. Niet erg, hè? Dat kan ook een soort van innerlijke jaloezie zijn. Van, ik zou dat misschien wel beter doen als jij. Zo, ik weet het niet, hè. Er was iets. En in Vlaanderen? Wie was, is daar grappig? Ja, ik vind Philip Goebbels wel grappig. Dat ligt moeilijk, hè? Ja. Ja, dat ligt moeilijk. Omdat je in eigen rangen gaat en dan denkt als ik... Ja, ik zit nu dus... En dat heb ik, als ik over buitenlanders praat, dan komt het eruit. Hè. En hier denk ik, goh, stel dat ik die vergeet, die eigenlijk... Kun je zeggen, ja, maar als je iemand heel goed vindt, kun je die toch niet vergeten? Ja, maar er is, intussen is er ook een hele trits. Er zijn er al heel wat. Hè. Is geboomd, hè, de voorbije 10, 15 jaar. Oh, ik kan niet meer volgen. De Boeva kan ik ook appreciëren, hè, William Boeva. Ja. Zelf. Pief Huvluf, kende die? Ja, absoluut. Ja. Alhoewel, ik vind dat ook een hele leuke man om naar te kijken. Ja? Man met de plaatjes, hè? Ja. Pief Huvluf, ja. Ja, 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 ja. Want het is enorm, hè? Ik heb het, mag ik zeggen, meegemaakt van ongeveer in het begin, de opkomst van. Ja. Toen Wouter de Pree, Alex Agnew. Ah ja, maar ja, Wouter de Pree, bijvoorbeeld. Ja. Dat vind ik dan ook intelligenter zo, om naar te kijken. Ik moet iets toegeven. En ik hoop eigenlijk dat hem het hoort. Ik ben naar een voorstelling geweest van Wouter de Pree. Het is wat jaren geleden in Lokeren. En ik had wat gedronken. En ik ben in slaap gevallen. En niet omdat ik het slecht vond, want ik vond het echt heel grappig. Maar ik kon mijn ogen niet wakker houden. Wouter, bij deze, excuseer mij, jongen. Ik vind u geweldig, maar... Als de drank is in de man, is de in de kan. Ik zal het hem zeggen. Dat de liefde voor de man als artiest er toch is. Maar je volgt dus eigenlijk wel... Dat zijn nieuwe namen, hè, al bij al. Ja. Volg je echt de stand-up comedy, de pure stand-up comedy? Nee. Ik heb het er minder voor. En dat is waarschijnlijk omdat dat begon helemaal in het begin... werd er zo gezegd van, ja, die mannen rijden in een auto, met hun auto naar een optreden en onderweg bedenken ze, oh, ik kan misschien dat zeggen, ik kan misschien dat zeggen. En dan denk ik, ja, nu zijn we ver weg van Toon Hermans, waar alles uitgekiend was tot de laatste komma, zo, goed voorbereid, gerepeteerd en weet ik wat. En die mannen die deden zomaar wat. Is mijn indruk dat ik erover had, misschien is dat niet waar. En ja, ik... Ja, misschien is het gewoon ook... Het is een andere generatie. Ik ben ouder. Ik kan dat niet meer... Of ik wil dat niet meer weten. Zo, hè. Dus ja, een soort van jaloezie misschien. Wie weet. Maar ook een liefde voor puur vakmanschap. Ja. Als je spreekt over Toon Hermans. Ja. Ja, ja. Puur vakman, denk ik. Ja. Bij voorkeur of in de eerste plaats. Ik ken die man minder, natuurlijk. Toon Hermans heb ik wel zien passeren, maar... De held van velen, hè. Ja. Ook van... ook in deze reeks zitten ze, ook van Comilfo, ook van Joop van Teck. Tuurlijk, wat is er zo sterk aan Toon Hermans? Ja, natuurlijk ook dat die man op dat moment met zijn manier voor de pinnen kwam. Hè. Een zaal doen lachen met een pluisje dat uit de center valt en dan... 3 minuten over een pluisje spreken. Kun je zeggen, wat was daar nu komisch aan? Ja, hij kwam daar voor de eerst. Hij was eerst om met dat soort onbenulligheden af te komen. Maar het was allemaal niet zo onbenullig. Toon Hermans heeft toch ook rake dingen gezegd, gezongen, gedaan. Zijn conferences waren toch... Ja, verrassend. Verrassend. Proper, degelijk amusement, hè. Dat was
zoals hij gekleed was, hè? In een smoking, in een pak, met de rode bretelle, zoals Aznavour trouwens, zwart en rode bretelle. Ja, dat had klasse. Dat had klasse. En dat was grappig. Ooit live gezien, toen Hermes? Ja. In Carré? Zijn fetisch tempel? Ja, geloof ik. Maar ik herinner mij vooral in de Arenberg Schouwburg in Antwerpen. Ik heb 35 jaar in Antwerpen gewoond. En ik ben denk ik toch maar één keer gaan kijken. Want ja, je zag hem toch altijd op televisie. En ik denk dat ik naar Carré ben ik ook wel eens geweest, ja. Ja, het was toch een feest. Het was toch een feest. En dat was tot in de details afgewerkt. Punctueel alles. Niks aan het toeval overgelaten. Wat natuurlijk, en dat weet ik een beetje van insiders, het was geen makkelijke man. Ook voor zijn orkestleden, voor zijn entourage. Hij was niet gemakkelijk. Is dat niet met alle grote namen zo, dat die niet makkelijk zijn? Dat ze veel eisend zijn? Van iedereen evenveel willen? Met mij is dat niet zo. Met alle andere grote namen? Ja, met alle andere grote namen, ja. Ja, misschien wel. Ik weet het niet. Het is niet noodzakelijk, denk ik. Er zijn gemakkelijke mensen, gemakkelijke artiesten en er zijn moeilijke. Maar... Zij was niet alleen komisch, het was ook meer dan dat. Alles kritisch. Maatschappijkritisch. Is dat iets wat comedy moet hebben, wat humor moet hebben? Daar zijn voor en tegen, hè? Ja, dat mag het hebben, maar dat moet natuurlijk niet. Hè. Dat is een keuze. Het mag maatschappijkritisch zijn. Maar als het maatschappijkritische de overhand haalt, dan denk ik, ja, het is niet meer echt plezant nu. Zeg dan gewoon wat je te zeggen hebt. Zo van, ik ben tegen dat en ik snap dat niet. En het moet zo en niet zo. Maar doe het. Allee, soms, hè, ik kan daar nu geen voorbeelden van geven, maar maatschappijkritisch, ja, is oké. Zeker. Want dat de Hollandse scene, om het zo te noemen, wel... Zeer in, hè? Altijd geweest. Het maatschappijkritische. Ja. Op het randje van belerende en met de vinger wijzende. Ja. Dat hebben wij minder als Vlaming. Ja. Wij hebben een heel aparte vorm. Op het randje van onbeschoft soms. Hè? Ja, dat ligt mij dan minder. Maar ja. Zijn Vlamingen anders qua humor, denk je, dan pakweg de rest van de wereld? Nu begeef ik mij op glad ijs. Dat weet ik eigenlijk niet. Het is een feit dat Nederlanders makkelijker praten dan wij. Ook in de dagelijkse omgang. Als je ergens staat te wachten en er zijn Nederlanders, die zullen onmiddellijk iets zeggen. Wij zeggen niks. Ja, dat is zo. Maar ja... Het verschil in humor van bepaalde volkeren, dat weet ik niet. Hè. De Hollanders vertellen dingen over de Belgen en wij over hun. En de Duitsers over de Hollanders en de Schotten over de Engelsen en de Engelsen over de Schotten. Maar ik denk dat een mode is van het land naast jou moet een beetje een veeg uit de pan krijgen. Ja. Maar, en Frankrijk, want dat... Ken jij uiteindelijk goed, of door de Franse cultuur? Ja. Is ja. Dat een andere vorm van humor? Mij lijkt het van wel, maar ik kan dat zijn moeilijk... babbelaars, hè. Dat ja, zijn, van... allee, dan denk ik, joh, allee. Zo. Ook een radio is zo, hè. Ja, en ook op de scène. Ik kan dus perfect Frans, hè. Ik ben absoluut bilingue. Maar ik versta het dikwijls niet. Ze klappen, spreken... Ze spreken zo snel en zo alles aan elkaar, dat ik denk, ik kan niet volgen. Ja. Ik denk dat je daar moet wonen en dag in dag uit dat getetter aanhoren om, ja... Ik kan perfect Frans, hè, maar ook bijvoorbeeld, hoe heette hem in de tijd? Guy Bedos. Als Guy Bedos begint, denk je...
ondertitels alstublieft. Het gaat zo babbel. Maar dat hebben ze ook in hun theater zo. Ze babbelen graag, hè? Rond de pot draaien zo. Wij zijn directer, stiller, timider. Ja, timider zeker, hè. Timider. Wat ik nu dus aan het spelen ben. Timide, ja. Want je bent niet timide. Ja, boh, toch, ja. Toch wel, denk ik. Niet veel acteurs zijn timide. Alhoewel, komieken zijn heel vaak thuis niet de leukste. Nee, de meest teruggetrokkenen. En... Mijn Annemieke zegt dat ik haar een triestige plant ben. Met een triestige plant. Maar wat je heel vaak hoort, hè, inderdaad. Ja. Wie lach opwekt op een podium, is thuis vaak, niet de meest plezante. Nee. Maar dat is zo. De tranen van de clown, dat is het eigenlijk. Ah, wel, maar ik wou het net zeggen, het refereert aan... En misschien steken wij dat bij Marie van Spreken in onze kop. De clown komt in de piste, doet iedereen lachen, krijgt patatten en stampen. En het is pas als hij terug af is en hij aan het ontschminken is, dan komt zijn verdriet boven, zijn eigen zorgen, zijn eigen verdriet. Het is alsof je in de piste gaat om je eigen zorgen wat opzij te zetten en mensen te doen lachen en te zeggen, haha, ik heb ze weer allemaal doen lachen. Maar ja, nu ben ik natuurlijk aan het... Ja, wat is dat, freewheelen of hoe moet ik... Doen? Moet ik ik weet het niet. Maar daar komt het wel van. En ik denk dat wij allemaal die in dit vak stappen een beetje gepusht worden door dat verhaal van de triestige clown die iedereen doet lachen en een paar stampen krijgt en dan achteraf met verdriet zit. Zo, ik weet het niet. Allee. Zelf ook meegemaakt dat je van het podium stapt of van de set en denkt, eigenlijk denk ik of ben ik nu anders dan hoe ik mij gedraag of voorstel? Ja, maar dat is een geaardheid. Dat wil niet zeggen dat ik die week toevallig een zware belastingsbrief heb gehad en daardoor van mijn melk ben. Dat heeft er niks mee te maken. Dat is de geaardheid zo, hè. Van, ja, ik heb ze goed doen lachen en nu, de soepap die... De band die plat loopt, denk ik. En de melancholicus misschien in Johnny Vonders. Ja. Daarom hou ik ook zo van Aznavour. Door de melancholie. Hè. Ik moet dat dan dringend leren kennen. Mensen zeggen mij ook van, je hebt meer melancholie dan bloed. Ah? Wordt mij alles gezegd. En ik geef dat toe, dat is zo. Ja, ik kan dat nu niet zeggen, want je kwam hier lachend binnen. Ja. En je zit altijd maar lachend naar mij te kijken, zo... Maar melancholie kan ook lachen opwekken, vind ik. Ja. Maar ik heb dat enorm. Ja. Dat ik, hoe jong ik ook ben, al bij al, zeer terugkijk. Ja. En dat is vaak mijn positieve gevoel. Maar als ik nu vragen mag, ga je dit eruit knippen, wat je nu gezegd hebt? Ga Denk je dat niet, eruit knippen? Denk het niet. Ah, fijn. Nee, maar van die melancholie laat ik erin. Omdat dat... mij zo eigen is vaak aan acteurs die, aan comedians, en ik ken er heel wat, dat ze eens van het podium heel anders zijn. Zachtaardiger zal ik zeggen, maar... Ja, zachtaardiger. Donkerder. Minder opvallend zelfs, minder prominent, minder tafelspringerig. Ja, dat klopt. En is dat bij acteurs ook zo? Bij comedians valt mij dat op. Bij acteurs weet ik het niet. Want ik vind dat nog altijd een ander ras, acteurs en komieken. Ja, ik voel mij zo'n beetje met het ene been in dat kamp en met het andere been in dat kamp. Zo. Ik zit op de wip zo'n beetje. Hè. Ja. Ik vind dat van mezelf ook wel. Ja, er hangt altijd een zweem van melancholie. Zo, hè. Ik ben rap heel stil. Zeker als ik alleen ben, ben ik rap heel stil. Maar in gezelschap ook. Ik ben niet de man die het gezelschap bezighoudt. Nee. Ik kan dat toen in het begin zo ergens binnenkomen en even een tijdje iedereen doen lachen. En dan verdwijn ik. Dan ben ik er niet meer.
Maar dat is zo precies van, allee, ik heb ze allemaal een duw gegeven, nu kunnen ze vooruit, zonder mij. Allee. Ik denk, ja. Ik heb ooit eens gezegd, ik kom op een feest, ik klim op de kabel als een clown met een parapluutje en ik loop over een kabel en ik val eraf. Ik lig op de grond en iedereen staat te lachen als ik erop kruip en met mijn parapluutje. En als ik dan op de grond lig, dan zeggen ze, ja, ze is gevallen. Ja, allez, nu gaan we feesten. Hij is toch gevallen, wat kunnen we eraan doen? Zo, hè? Dat gevoel van, ik heb het hier in gang gestoken en nu lig ik op de grond. Ja. Benny, wat mag ik u wensen de komende jaren? Artistiek, professioneel, wat zou je nog willen dat er gebeurt of wat zou je nog willen doen? Wat ik nog zou willen is een hele mooie rol in een langlopende serie. Ja, en dat mag uiteraard dramatisch zijn, hè? Liefst zelfs. Liefst zelfs. Ik moet niet de komiek uithangen. En ja, twee producties per jaar. Ik heb toch nog een paar jaar te doen, voor ik het niet meer kan onthouden allemaal. Twee producties per jaar, per seizoen, op theater, wat het ook mogen zijn, want ik wil alles spelen. Hè. Ik wil geen cachet van dat is een komiek en ik wil geen cachet van dat is een tragie. Enfin, jawel, ik wil wel een cachet. Ik ben tragicomisch en dat vind ik ook het mooiste. Ben je ook, zoals je jezelf omschrijft? Ja, ja. Nog een ultieme rol die je wil? Een tragicomische grote rol? Nee. Nee, ik kan er geen titel op plakken. Nee, maar... Ik moet zeggen, gelijk welke rol neem ik in handen op een tragicomische manier. Ik zal altijd de twee met elkaar verzoenen. En ik speel nooit... Allee, ik speel niet echt op de lach. Het moet echt zijn. Ik wil echt zijn. Zowel in drama als in comedy. En liefst de twee hand in hand. Tragicomisch, ja. Vind ik het mooiste. Ik wens ze toe. Nog enkele van die rollen. Neem nog een koekske. Dat doen. We nemen nog een koffie. En ja, nog een koffie. Oké. Bedankt. Dank je wel. Jij ook. Dank je. De Mens Achter de Lach is een initiatief van livecomedy.be met Peter de Kroebelen.